In augustus 2009 kreeg onze dochter Linda last van een bloedende moedervlek. Ze ging direct de volgende dag naar de huisarts die haar doorverwees naar de dermatoloog in Almere. Die heeft haar gelijk geopereerd, de moedervlek weggehaald en dat bleek een melanoom te zijn. En de melanoom is de meest kwaadaardige vorm van huidkanker. Uit voorzorg hebben ze gekeken naar de poortwachtersklier en de lymfklieren. En de lymfklieren bleken allemaal schoon te zijn. We dachten daarna eigenlijk van het is goed en ze bleven jaarlang onder controle. In november 2010 kreeg ze rugklachten die steeds erger werden. Na onderzoek in het ziekenhuis bleek dat haar tweede lumbaalwervel bijna geheel verdwenen was en ingenomen door tumorweefsel. Op 3 december kregen we te horen dat ook haar lever en longen vol zaten met uitzaaiingen. Je gaat kijken op internet of er ergens een therapie is, maar er was helemaal niets voor haar. En als je kind dan in een ziekenhuisbed ziet liggen met de wetenschap dat ze niet beter wordt. Nou ja, het is met geen pen te beschrijven wat je dan doormaakt als ouders zijnde. En je voelt je zo machteloos staan. Je kunt helemaal niks meer doen en ze alleen maar zijn. Meer niet. Ik behandel heel veel patiënten met uitgezaaid melanoom. En de afgelopen jaren zijn er allerlei ontwikkelingen geweest in de behandeling van melanoom. Maar eigenlijk zijn praktisch geen van deze behandelingen in staat om patiënten te genezen. In de afgelopen jaren is er ook onderzoek gedaan met wat we noemen de TIL-behandeling. TIL staat voor tumor-infiltrerende lymfocyten. Dat zijn eigenlijk witte bloedcellen die in de uitzaaiingen van melanoom zitten. Dat komt daar bij melanoom heel vaak voor. En patiënten die dat hebben daar toch niet zo heel veel aan, want die cellen worden in de uitzaaiingen min of meer verlamd. De tumor produceert allerlei stoffen die ervoor zorgen dat het afweersysteem geremd wordt. Ik ben in 2010 hier bij NKI Antonie van Leeuwenhoek terechtgekomen. Toen had ik uitgezaaid melanoom. Daar ben ik behandeld geworden met femurafenib. Dat heette toentertijd nog PLX. En toen heb ik nog een periode Yervoy gehad. Dat heeft bij mij helemaal niks gedaan. En toen kreeg ik in juni 2011 te horen van we hebben eigenlijk op dit moment niks meer. En nieuwe trials. Dus je hebt eigenlijk nog een half jaar te leven. En toen belde in één keer dokter Blank op. Hier van het NKI, van ja, we gaan toch de TIL-behandeling doen. Van ja, je hebt ooit gezegd, je wilt je dochtertje 18 zien worden. Nu heb je de kans, wil je het doen? Ja, daar hoef ik geen seconde over na te denken. Wat wij nu geleerd hebben uit onderzoek in de Verenigde Staten is dat als je die uitzaaiing verwijdert en vervolgens in het laboratorium die witte bloedcellen weer opnieuw gaat kweken, dat we ze opnieuw actief kunnen maken. En vervolgens tot hele grote aantallen te kweken, dat duurt ongeveer een week of 5, kunnen we vervolgens die cellen weer teruggeven aan de patiënt waaruit we die ook geïsoleerd hebben. 3 weken later, toen ik naar huis toe ging, waren alle tumoren bijna al helemaal weg. Die hele grote die zat er natuurlijk nog, maar ze waren allemaal dicht. Wat wij doen bij die TIL-behandeling, is we maken gebruik van lichaams-eigen materiaal van de patiënt, dat we ook weer teruggeven aan de patiënt. En omdat het om lichaams-eigen materiaal gaat, ja, is het natuurlijk geen pilletje wat je over de toonbank kunt voorschrijven zeg maar, aan de patiënt. Dit middel zeg maar, moet in het laboratorium worden gemaakt. En dat is uniek per patiënt. En dat maakt dat het heel lastig is om daar financiering voor te vinden. Want er is geen enkel farmaceutisch bedrijf wat ons daarbij kan helpen. En daarom zoeken wij sponsoring. En bijvoorbeeld sponsoring via de stichting Linda tegen Melanoom. Eigenlijk een maand nadat ik hier uit het ziekenhuis was, dat ik weer met haar kon gaan zwemmen. Dat was voor mij het allermooiste. En nu nog steeds. Ja, ik geniet van iedere dag.